Geen paniek. Ik weet echt wel wat ik doe. Laat ze maar Saneke Riet. Het wordt prachtig. De derde Beringse Revue is het afgelopen weekend opgevoerd. Na op glad ijs en kabaal in het kanaal was het dit jaar tijd voor familie. Het verhaal, geschreven door Joke Gielen uit Panningen, gaat over een kappersfamilie die met het handen in het haar komt te zitten als een nieuwe inwoner zijn intrede doet in het dorp. Mieke Jansen verzorgde de regie. Ik heb ontzettend genoten. De spelers waren super op dreef. Ik heb straks even in de speech iets gezegd over draadjes. Daar hebben ze mee gelachen, dat had ik al eerder gezegd. Verbinding. Iedereen moet verbonden zijn in de scène. En ze waren 100% verbonden vanavond. De sterren van de hemel gespeeld. Is dit ook echt een familie geworden de afgelopen tijd? Zeker, vind ik wel. We hebben het heel gezellig, iedereen hoort erbij. En we drinken een biertje, we lachen en we praten. En als we hier zitten, dan is het helemaal aan. En met de Nijen, de Werner, die bij ons werkt, die wil ook geen middelste plaatsen in de bus. Echt hoor, wat leuk. In 2019 werd gestart met de voorbereidingen van de revue om het een jaar later op te gaan voeren. Maar de coronapandemie gooide goed in het eten. Toch wist regisseur Mieke Jansen alle spelers ervan te overtuigen mee te blijven doen aan de repetities. Mijn tante die zit in het bestuur van de revue en die zag mij en die dacht, ja, hem moet ik aanspreken en die moet gewoon die rol pakken, want dat past keileuk bij hem. Dus ja, zodoende ben ik er eigenlijk een beetje ingerold. Acteren, zingen, je moest het allemaal doen. Ja, ik moest het allemaal. Het kwam bij mij een beetje als een verrassing in het begin, maar ja, ik dacht, we gaan er gewoon voor. En we zien wel wat dat het brengt. Zo gaat dat gebeuren. En niet anders. Het moet niet gekker weren. Wie gaan zijn carrière naar de bliksem helpen? Wet is wet. Oog voor dichtboy. Het was een hele bijzondere rol voor mij. En vooral ook omdat het totaal buiten mijn comfortzone lag. Ik moest zelfs zingen, dat is absoluut niks voor mij. Maar ik heb het uiteindelijk toch gedaan en het is gewoon echt fantastisch. Het is echt een heel leuk stuk om aan mee te doen, mee te mogen doen. En met de mensen samen dit neer te zetten, dat voelt echt geweldig. Ja. Wat is het moment volgens jou van die voorstelling? Het moment, dat vind ik een hele moeilijke vraag, want ik vind het één groot en één gesloten fantastisch moment. Ja, maar er is vast wel een momentje waar je nog even kippenvel bij krijgt. Ja, als onze solozanger daar staat, die zijn weg zoekt in het leven. Ja. Echt heel leuk. En als je er dan eenmaal staat, dan sta je ook niet meer alleen. Want dan zit je in je rol en dan ben je gewoon aan het spelen. En dat voelt heel goed. Schoene jaren, jeugdherinneringen. Er komt heel veel spanning vrij. Het is echt heel spannend om op die bühne te staan en vooral ook om daar alleen te staan. Maar uiteindelijk is het echt een feestje om te doen en het is schitterend. Echt leuk. Ik ben wie denk. Samen zien wij eigen gezicht. Het is totaal niet hoe dat ik in het normale leven ben eigenlijk. Dus het is echt een rol voor mij. Het is een beetje het verrekkelingetje uithangen en zo. Ik vind het wel grappig om dat te doen. Had je ervaring? Nooit, nee. Ik heb nog nooit op de bühne gestaan. Absoluut niks voor mij. Maar het was geweldig. Ja. Nu nog steeds niks voor jou? Ik denk dat het eenmalig was, maar ik heb er absoluut van genoten en ik geniet er nog steeds van en morgen ook nog een keer. Dus heel leuk. Eind december zendt Omroep PNM de Beringse Revue uit op televisie.